Awe, Ayers and Cookies. Welcome to another reaction. Vandaag doen ons 21 promo in Pengi Clock feature Im Joyner in Benjamin. Ik heb nog geen Benjamin gehoord, ik heb al van Im Joyner gehoord al. Die song is about 3 minuten lang. Hopelijk kan ik alle stemmen uitmaken, want ik denk het is niet die audio track. But anyways, let's go. Joyner, in the coach. Ja, de game is een klok is mijne, hulle vang pijne, omdat die game goed zijn zit. Ik het die jelle voor mij is en fokkelen op als ik op een stage is. Ik fokkelen op, even though als ik af als ik kappen man aan die lieve kan maar kijken, ze gaat het. Wacht, zo is Mr. Joyner. Lieve kappen aan. Op als ik op een stage is. Ik fokkelen op, even though als ik af als ik kappen man aan die lieve kan maar kijken, ze gaat het dan beter, ze kan maar aan die lakkers. Van hulle woord aan de control zoals pappets. De game is een klok, ja dat is mijne. De game is een klok, hulle vang pijne. De game is een klok, ja dat is mijne. De game is een... Ali op mij te fietsen, raak addicted, krijg me het dokter, ik als je bij ziek zit, als die Wie is die als die Peggy? Hij man begint zomaar met... Hij is addicted. Krijg me een dokter, ik op je ziek zit. Addicted is een ziekte. Krijg me een dokter, ik is op je ziek zit. Meaning hij is... Shit. Nee, kwaai, ik kon ik het zeggen. Ali op mij te fietsen, raak addicted, krijg me het dokter, ik als je bij ziek zit, als die regen zit, zij weet ik fix het. Ik vergiet af en ja, als een mix het, fuck gelijk. Ik is op hij... Misschien reach ik. Ik is op hij ziek shit. Meaning, ik is op hij gevaarlijke goed of ik is op drugs. Als ik hier gezien moet ik het fix maar dan zei nog misschien maken bijvoorbeeld is misschien een fix is slechts. Het is nog de beste manier om te verduidelijken wat een fix is. Koos gebruik maar daga. Als je misschien daga moet doen, gebruik weer daga. Ik wil niet hard shit gebruiken. Als die regen zit, zij weet ik fix het. Ik vergiet af en ja, als een mix het. Fuck gelijk klein, kijk, hier is die pix het. Ik op mijn lampen, niet zo ik rikus. Amper zo wifi, hier is connection. Ik maak weer sekere aan mijn gelinkers. Ik zijn met joinen en hier is die choke shit bitch. Ik weet je wat aan mijn coach zoek vies. Zij zich gefocust zie. Ik weet het denk dat ik notice zie. Zij weet die light die is chosen. Is amper zo, ze het nou een stuk groot gezien. Ik weet dat zij is zo lief. Zij had het gie, zij had die koon gezien. Ik weet ze gaat het gisteren die koon gezien. Allemaal weet wat die koon is, want... Zij is zo lief, zij had het gie, zij had die koon gezien. Zij had die koon gezien. De game is een klok, ja dat is mijne. De game is een klok, hulle vang pijne. De game is een klok, ja dat is mijne. De game is een... Als ik opmaak, is het 3 staan, zal je raakpaak met een voice. Ik heb die creamy machine, die me niet kaap maken, een voice. Maar je gedown, kan ik dat voor jaren. No, je down, kan ik dan mijn race. Als je die goed deed aan Facebook, dan moet je die kak zien in mijn voice. Like hasta la vista, nice. Ik geef die rippertjes allemaal op. No, je down, kan ik dan mijn race. Als je die goed deed aan Facebook, dan moet je die kak zien in mijn voice. Like hasta la vista, nice. Ik geef die rippertjes allemaal op album, noem me Batista, nice. Eén ding wat ik opgelet heb van Pengi, hij zal niet zeggen rappers, hij zei altijd die rappertjes. Die rappertjes, hij zei altijd die rappertjes. Hasta la vista, nice. Ik geef die rippertjes allemaal op album, noem me Batista, nice. Like alle gedachten gaat slapen op het job. Ik geef wel een paar wolfs op Batista. WWE manier. Album noem me Batista, nice. Like alle gedachten gaat slapen op het job en toen werk ik aan Lista, nice. Ik doe niet goed voor een visa, nice. Overseas met een prista, nice. Ze maken de one man coffee, ik lijk de dap zo sista, nice. Nice. De game is een klok, ja dat is mijne. De game is een klok, hulle vang pijne. De
Die game is een klok. Ja, dat is mijne. Die game is een... Die mother blij op mijn man, ik is Millie, fris pizzas. Oké, die zeker Benjamin. Wat wil ik nou gezegd dat? Ja, dat is mijne. Wat kwaai is, nou. Die mensen die dan 2 uur terug gedropt. Laatst week het hulle een move gedropt. Die week daarvoor het hulle ook iets gedropt samen met Joyner. Which is kwaai, want hulle is consistent en hulle drop heeltyd. So, as ek het kyk na, like, so kan ek sê, van een content creator side, nou, hoe meer ze create, hoe meer like fans kry sy, want sy post regular, het is die hele tyd op different mense hoor het. Obviously as hulle like, ek kan nie sê as hulle groot raak, want hulle is klaar groot in termen van een hip-hop game, maar as like hopelijk verstaan mense, as ek meen, as hulle like groot is, dan hoef hulle nie so baie te drop soos nou nie, maar nou is het like oké, hulle het 'n klare klomp fans ook, maar het is net consistently in drop. Soos ek in die begin, wat ek op TikTok begin, hoe kan ek sê, toe het ek like, klomp keer, heeltyd, en ek het heeltyd net followers gekry van het, maar nou is het like, ek drop nie so baie content soos voorheen nie, want ek weet, like, wat, of wanneer ek moet drop. Ik hoop eigenlijk maar aan zin. But anyways, die mensen is bezig op die rechte move. Die game is een... Die mother blij op mijn man, ik is Millie, fris pizzas allemaal. Die mother blij op mijn man, ik is wat? Die mother blij op mijn man, ik is Millie, fris pizzas allemaal, kom met die dilly. Fit gaat, zij laat skatten zo stilly. Dit love. Fit gaat, zij laat skatten zo jelly. Dit is een rap game die meneer, ze gaan niet go PG shit. Kom met die dilly, fit gaat, zij laat skatten zo stilly. Dit love, doet denk ik aan Lily, gaat witselen. Niemand gaat van mij zien, niet misstap. Vanaf op ik een zin, niet kijk, zie me wie spit daar is Pingy, stipt up. Oh, die is Pingy. Ik kan zijn stem. Dat is ook wel een music video een keer, meneer. Ik weet wanneer Joiners en ik weet wanneer 21 promo. Ik het wel. Misschien kopen ze me nog. Dan ben je van niet zo'n oor. Op ik een zin, niet kijk, zie me wie spit daar is Pingy, stipt up. Niemand kan van mijn benen. Op die man, wie wil nog een zones. Zij kan niet joinen, is klaar, picores. Van die vakantie, hij kakken. Quiet Pain, ja, je zit nou. Hij is klaar op. Zij kan niet joinen. Hij is klaar op die chorus. Ik zit op die baan, ik kan niet episodes. Zij kan niet joinen, is klaar, picores. Van die vakantie, hij kakkers van ogen. Niggas is coach, uit binnen die mokers. Rippers, ze stellen alle allemaal stokers. Niemand beweegt, die niggas is stoters. Boeken geschreven, ik move me in auto's. Niemand beweegt, die niggas is stoters. Die niggas is stoters. Dat is een bitch. Dat is wat hulle is. Hulle is dood. Die niggas is stoters. Die game is een klok. Ja, dat is mijne. Die game is een klok. Alle vangt pijnen. Die game is een klok. Ja, dat is mijne. Die game is een... Oké, net ik Benjamin gemist. Of is Benjamin die praat die beat gemaakt? Ik moet nou eenmaal gaan opzoeken, einde. But anyways, daar is mijn reaction op... Ja, zoals ik moet die klaar. Sometimes I need to paraphrase. Ik moet It's mijn easy to make premium your krijgen. work clearer and more concise. They're still your ideas, just shorter. We'll definitely stay. Krijg onnodig. Klok. Die game is een klok. Je hebt gesubscribed. Mensen zullen die goed zien. Subscribe op zijn channel. En op alles samen. Subscribe op je channel. Dus kijk, 2 uur heeft dat die eruit gekomen. Oh, als er nog eens zo'n cool dankie fietsen Benjamin. Misschien ga ik nog eens een in de react. Terwijl ik denk, als het is lag. Moet niet vergeten om te like, share en subscriben. Deze lag eens en koekjes.